Dit jaar werd het Paarden YouTubers Live Event gehouden op het KNS-terrein in Ermelo. Het was een ontzettend gezellig event en ik heb het ontzettend naar mijn zin gehad. Er waren onder andere heel veel demo's die ik kon bekijken. Ook was er een meet and greet waar je al je favoriete paarden-YouTubers kon ontmoeten. Er waren ook ontzettend veel leuke steentjes waar je bijvoorbeeld merchandise van je favoriete paarden-YouTuber kon kopen. Nou, wij zijn op de tribune. Daria. Yay! Ja! En we gaan zo even de demo's bekijken. Een beetje naar achter verplaatst. Gaat komt maar die kant op. Oh, zal ik nog een keertje doen? Vier balken licht, zeg maar. Dus ik ben benieuwd wat Siva vindt. Appels. Heel braaf. Als ik overal stil ga staan bij die flesjes, dan pak ze ze op en dan gaat ze daarmee spelen. Goed zo. Ja, dit zijn trouwens wel allemaal dingen die je ook makkelijk zelf recht. En nu loopt ze gewoon langs met de hekjes. Dus dat zal wel een hele vooruitgang. Goed zo. Je zou zo'n doorgang bijvoorbeeld ook wat enger kunnen maken door bijvoorbeeld dekens op te leggen. Dan krijgen ze nog meer het idee dat het dus echt dicht is, zeg maar. Oh. Goed zo, braaf. Een paar die kennen het wel, maar we doen het gewoon lekker rustig aan. Van tevoren hadden we even een vraag. Mogen we ook galopperen? Sommigen wilden wel, maar als ik jullie nu zo allemaal zie in deze bak, is het best wel druk. Dus ik denk dat we beter niet kunnen galopperen. Dat het gewoon lekker stappen en traf houden. Nog even spelregels. De paarden, die mogen de bal raken. De mensen niet. Toch? Oké. Okay. Dat merk je. Nee, weet je niet. Gaat iemand de tape houden? Zodra George begint gas te geven, dan gaat hij ook. Oh, kijk eens, er gebeurt daar wat. En hij blijft net binnen. Lauw pakt over met Megan. Ja, ik moet daar nog een doelpunt. Nou, kijk eens. Kijk, ja. Megan en Danny, doet ze even goed zo, jongens. Appers. Ja, als een aardige solo van Megan, zo'n dwars door de verdedigingslinie heen. Gaat zo. Staat het 2-2. Ja, spannend. Wat is het, Joyce? Oh, oké. Okay. Trots. Nou ja, de zus van Joyce, Jamie, die laat het niet over hem komen. Hoort dat een eigen doelpunt, Joyce? Ja, dan gaat dan Jamie meteen erachteraan. Die heeft even een die probeert dan toch ook aan de andere kant in scoren. Ja, en hij scoort. Voor wel, hè? Houd de handjes in de lucht.
Jongens, we zitten even buiten in het zonnetje. En dit is wat we gekocht hebben. Nou, we hebben Noah heeft paardensnoepjes. En Nadia ook. Sokke heeft Nadia. Naambordjes van Maron, Nervion en Senna op de stal. Halve lonchetta voor het grondwerk. Dekje. Noah heeft een dekje en ik heb een dekje van Feline, want die vonden we echt heel mooi. En Noah's oornetje. Die leg je nou net daarin. Oh, deze. Ja, deze. Mooi! Ja. Dus, we hebben goed ingeslagen. Paarden YouTubers Luifje vindt heel leuk. Ja. En voor mij was het de eerste keer. Ik heb niet zoveel uitgegeven als Noah en Tessa. Maar dat maakt niet uit. Maar het was wel heel leuk. Ik zei ook je naam, dus misschien dan. Oh. Ja, nee joh. Ja, maar ik vond het wel echt heel leuk. Ja, dat was super gezellig. Ik ook. Ik ook. Hoe gaat hij nou? Nou jongens, het event is bijna afgelopen. Wij zitten nog steeds buiten, want we hebben zeer benen. En we hebben best wel veel uitgegeven. Daar komt misschien nog wel een shoplog van over. Ik heb maar 70 euro uit. Maar 70 euro. Ik ga 10. Ik vond het echt heel leuk, net als vorig jaar. Ja, ik was vorig jaar ook. Nou jongens, ik ben weer thuis. Ik heb het echt ontzettend leuk gehad vandaag. Ik heb zeker heel veel YouTubers waar ik zelf naar kijk ontmoet. Ik heb leuke demo's gezien. Ik heb heel veel geshopt. En ik heb zelfs ook nog met kijkers op de foto geweest. Dat vond ik ook heel erg leuk. En dit was de tweede keer dat ik naar Pyle ging. En vorig jaar ben ik ook geweest. En dit jaar weer. En ik vond het echt nog steeds leuk. Dus als je niet bent geweest, ga zeker volgend jaar naartoe. Want het is ontzettend gezellig. Ik heb nog best wel veel spullen geshopt vandaag. En ik ga daar een aparte shoplog over maken voor jullie. Omdat het anders misschien te lang wordt, deze vlog te lang. Dus als jullie dat leuk vinden, ga ik dat een aparte shoplog in maken. Nou, heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei doei!